Hallo beste Broesko-volgers, daar zijn we weer met een nieuwe corona-sessie. Dit is al deel 4. Robert is al geweest, Guido is geweest, Ruud is geweest en hier is aangeschoven ons Veerle. Ja, leuk. Hallo Veerle, wat gaan we weer doen vandaag? Ja, ik heb uitgekozen wat toch wel echt past bij Zittert. Want ja, we zijn nu eenmaal een Zitterse band, dus ik denk wat past nu echt bij Zittert? En als je eens nadenken wat echt immers is, heel veel heeft betekend voor Zittert. Ja, je ziet hem staan, Toon Hermans. En dat is toch wel echt een figuur waarvan ze denkt van, ja, dat is chic om daar wat van te doen. En zelf, ja, ik ben verknocht aan Zittert als Zitters meisje en dat houdt Toon ook heel erg. Want wie beroemd er ook werd en wie er ook ging, hij dacht immer terug aan Zittert en hij kwam nog immer terug. Ja. Dat zie je nu nog wel, hè? Ja, hij is teruggekomen. Ja. En dan ook wie grootste koosje, zo klein koosje ook zijn in zijn liedjes. En dat vind ik chic, zeker ook het nummer wat voor hun spelen, hè? In het gras van de wei. Als we dat ergens brengen, het wordt moe stil, eigenlijk zonder dat ze erom gevraagd is. Ja. En de lui gaan echt loesteren en vingen het chic wat ze deed. En dat vind ik wel knap. Het is zelfs zo, hè, we hebben het liedje in de complete streetband bezetting wel vaker gespeeld. En met name in de Agnetentuin, waar we ieder jaar wel 1 of 2 keer te vinden zijn. En de kapper van de Putstraat, nee van de Pijstraat, de kapper van de Pijstraat, daar kun je elke keer en dan gaat dan speciaal zien vrouw halen om dan samen naar dit liedje te loesteren. Dat is wel prachtig. Dat is chic hè? Dat iemand dat met zo'n liedje kan bereiken. Cadeautjes. Precies. Cadeautjes. Dames en heren, dit cadeautje is voor u en het graas van de week. In het graas van de wei hebben we samen gevrijd. En het gras was zo warm en het veld was zo wit. En zo schoon wordt het weer en zo zacht zong de wind. En ik hou dich zo gern. Leef kindje, als ik niet meer zijn, breng mich dan maar naar huis. Breng mich terug naar mijn land, want daar voel ik mich thuis. Wie zo'n appelenbanke, als het blijft in mij. En ik pluk tegen blanke in het gras van de wei. Wordt het dan koud, als het sneeuwt aan mijn rood, komt het laatste couplet en mijn liedje is uit. Dan lig op het veld die sneeuwwitte sprei, daar leg ik mich neer in het gras van de wei. Daar leg ik mich neer in het gras van de wei. Dames en heren, dit was weer een zeer mooie keukentafelleedjes corona-sessie van Broesko. Verdanken u weer om te kijken. Volgende week zien we er weer. Ja, tot dan. Hoi!